Het is de tweede week na de winterstop en opnieuw was de regen de spelbreker. Op veel plaatsen, zoals hier in Bezel, werden de wedstrijd afgelast. En hoe wel werd gevoetbald, dat was op het kunstgras. In Lin hebben ze kunstgras, daar dadelijk meer over. En hier in Herten, daar werden gewoon gespeeld. SH tweede klasse, zoals bekend, ontving Toes Geuselsport en kwam al na een paar minuten spelen op achterstand. Geuselsport kreeg een penalty en dat boetekenske werd niet onverzilverd gelaten. Herten dus op zoek naar de gelijkmaker en daar kwam er al bijna vanaf de voet van Tom van der Sterre. De redding van keeper van Geuselsport was vrij. Een week eerder had Herten verloren bij De Ster en dus moest tegen een angerploeg uit Maastricht tegen Geuselsport de revanche weer gehaald. En voorlopig zag het er dus niet goed uit in die eerste helft. Maar SH toonde veerkracht en er kwamen ook steeds meer kansen voor de Groen-Witte. Geuselsport kwam niet meer goed van de eigen helft af en SH creëerde stiekem toch het kansen. Het afstandsshot is van Tom van der Sterre opnieuw en weer is dit een prooi voor de jonge keeper van Geuselsport. Met 18 punten uit 14 duels is SH een stevige middenmotor in die tweede klasse. Geuselsport staat echter hoger op de ranglijst op een derde plaats. In de uitwedstrijd kwamen beide ploegen niet uit scoren, toen bleef het 0-0 in Maastricht. En net als SH promoveerde Geuselsport vorig jaar, toen werden ze nog kampioen. Benjamin Hompe, de spits van Herten, onderschepte bijna de terugspeelbal, maar het loopt goed af voor Geuselsport. Maar Herten bleef op zoek naar de gelijkmaker in die eerste helft. Na een half uur spelen kreeg Herten een corner. En dan gaat de luchtmacht van SH natuurlijk weer met naar voren. Ze hebben een aantal lange spelers, maar ook één kleine speler en die scoort. 1-1, de gelijkmaker voor Herten. Misschien wel de kleinste man van het veld is Nicholas Mitchell, maar hij scoort wel midden een kopbal. Prachtig getimed en op het goede moment komt hij van de grond los. Vanuit de corner dus is het 1-1. En ook in de rest van de wedstrijd bleef SH het sterkste van het spel haaien. En dan verdient de ploeg de overwinning en die zou het uiteindelijk ook krijgen. Want 10 minuten voor tijd scoort invaller Sven Domburg de winnende treffer. 2-1 voor Herten en dik verdient dus pak SH de 3 punten in eigen huis tegen Geuselsport. En daarmee is de nederlaag van vorige week weer weggepoetst. SH kan nog altijd een aardig beurtje met spreken in die tweede klasse. Dan gaan we even naar Lin. Ook hier werden gevoetbald, want ook Lin heeft zo'n prachtig kunstgrasveld. Met als grote voordeel dat, wie hel dat het ook regent. Het veld dat blijft altijd goed en altijd bespeelbaar. Lin kwam in de wedstrijd tegen SVH uit Herkenbos op voorsprong. 1-0 is de stand en we kijken naar beelden uit de tweede helft. Allebei de ploegen hebben de punten hel nodig, want Lin staat 1-0 laatste. En dat is precies 1 plaats boven de rode lantaarndrager. En die zijn vandaag te gast uit Herkenbos. SVH dus op bezoek en ze moeten proberen om de achterstand uit de eerste helft ongedaan te maken. Van een nederlaag vandaag in Lin, dan wordt het wel heel zwaar voor de rood-witte uit Herkenbos. En dan wordt het gaat erg groot. Een 6 punten duel dus. Dus er is alles aangelegen voor Herkenbos om vandaag gaat terug te doen. Gezocht Koen Minkenberg van Herkenbos al dun bij de gelijkmaker. En gelukkig dat keeper Tim Suntjes van Linnen goed sting op te letten. En een vrije trap. Die wordt genomen door Luc Louise. De bal wordt dan weggekopt door de verdediger Jeroen Moors. En wel nog een corner voor Lin. Shot komt er niet. Goed verdedigen van de kant van Herkenbos. En het goed verdedigen is dan een stuk minder. De counter lukt nog niet helemaal bij de gasten vandaag. Daar gaat deze dame net gaat de hel in. En dan liegt het alsof Tom Linders van Lin zich blesseert. Felle duels werden eruit gevochten. En er staat wel degelijk gaat op het spel vandaag. En dat beseffen beide ploegen zich maar al te goed. Over de zijkant. Nino Manders heeft Minkenberg weggestuurd. De voorzet. Dat is gewoon goed verdedigen van Lin. En zo is ook die kans weer verkeken. Aan de andere kant dan een vrije trap voor Lin. Na die overtreding op Rachid Moussant. Komt de bal hoog voor. Daar staat Tom Linders nog. Hij komt niet bij de bal.
Oh, dit is heel fraai gedaan aan het doelpunt. 2-0 voor Lin. En daar is de Rashid Moussant. De man die de overtreding met kreeg. Is de man ook die het doelpunt uiteindelijk maakt. En wat was dat een fraaie actie, zeg ik nog een keer. De bal wordt weggekupt. En let even op wat Moussant dan duidt. Neemt de bal in één beweging met en ligt een bal panklaar voor zichzelf. Verzorgt op die manier eigenlijk zijn eigen assist. En dan staat het 2-0 voor Lin. En dan weet Herkenbos dat het vandaag een hele moeilijke dag gaat worden. En de zo belangrijke wedstrijd tegen die ploeg die vlak boven nog staat in de ranglijst. En dan ga je het toch nog mis op deze manier. Opletten daar. En dan komt er nog een derde doelpunt aan, denk ik. Nee, de redding. Vrij gedaan van keeper Kevin Magge. Er is wel een boetsing geweest en ook de keeper ligt nu op de grond. Zogen die kansen. Ja, de spelers raken elkaar. En het lijkt erop dat Kai Mewissen zich met die actie blesseert. Die mag liggen. En ook de keeper van SVH heeft verzorging nodig. En allebei werden ze dan opgelacht. Maar Mewissen is toch wel aangeslagen, zo te zien. En hij werd dan ook vervangen. Dan zie je wat Dennis Heidhuizen invallen. En Kai Mewissen wordt bedankt voor de inzet. Hoge bal en dan moet het opletten achterin voor Herkenbos. En daar komt toch weer de kans aan. Hier staat Danny Hirsch. Gaat voor de actie, maar dan is het al gelijk. Heel druk, 3 man om zich heen. Hirsch blijft wel in balbezit en dit is goed metgegeven. Naar de zijkant, naar Giovanni Zwemers met de voorzet. En de kans! Oh, niet goed geraakt. Bal gaat voorlangs kansje. Waar staat het opnieuw voor Tom Linders. Bal nog de corner. Keeper lukt de bal los. Daar staat Rashid Moussant. Oh, daar is een stiftje in de hoes en bal weggekapt. Van de lijn gehaald door Enrico Madedou. En weer een corner dus. Lin op zoek naar een derde treffer. Bal wordt overgekopt. Het was Rick Douvier met de kopbal. Dan Herkenbos nog maar een keer. Had kunnen ze nog terug doen. Misschien via de invaller. En dan komt het shot van Niels Neesen. En dat is net niet hoog genoeg. De corner wordt weggewerkt. Maar Herkenbos gaat toch nog proberen om het terug te doen. Oh, dit is ongelukkig hoor. Een gele kaart komt eraan. Voor een speler van Lin. Douvier. En die heeft al een gele kaart gezien. Dus hij wordt van het veld gestuurd. Tweede geel. En dat is nog altijd rood. Dus moet Lin in de slotfase van de wedstrijd met 10 man verder. Kan Herkenbos dan toch nog gaat terug doen. De achterstand is 2-0. Dus het is niet onmogelijk. Maar dan moeten ze beter verdedigen dan dicht. Want dan komt misschien de derde. Nee, geen overtreding. Goed verdedigen van de kant van SVH. Niels Neesen net op tijd om Roel Smeets af te stoppen. Mooie actie. Nu de voorzet nog en dan wordt de bal tot corner gewerkt. Slotfase van de wedstrijd. Het is bijna gedaan. Lin op een 2-0 voorsprong. En daar komt toch nog de treffer. Het is 3-0. En dan is het invaller Dennis Heidhuizen die de derde treffer voor zijn rekening neemt. En bij Lin zijn ze blij daarmee. Niet zozeer dat ze 3 keer scoren, maar vooral met die 3 punten die weer ervoor zorgt dat de ploeg kan aansluiten met de middenmoot. En zo goed als het er dan voor Lin uitziet, zo somber ze het eruit voor de rood-witte uit Herkenbos. Ze weten het. De nederlaag is misschien een tikje geflatteerd. Want zo groot was het verschil vandaag ook wel niet. Maar het verschil is genoeg. 3-0 is de overwinning. En Lin pakt een heel belangrijke 3 punten in het degradatieduel tegen Herkenbos. Ik denk dat wij vandaag wel echt als team hebben gepresteerd. Ik denk gewoon met de staf. Ja, met z'n allen. We hebben ook vrijdag keihard getraind. Dinsdag. Ja, we hebben tegen ons gezegd, dit is echt een wedstrijd die je niet mag verliezen. Als je deze verliest, dan is het gewoon einde verhaal. Ja, en dan kom je op voorsprong 1-0. Mooie goal van Luc. En ja, 2-0. Ja, daar ga ik niks over zeggen, die heb ik gewoon gemaakt.
Ga ik niet mooi over praten. Zat er goed in, toch? Ja, het was een mooie actie, zat er goed in. En dan maak ik het in de laatste minuut gewoon af. Je hebt de punten nog hard nodig dit seizoen. Ja, we hebben de punten echt hard nodig. Ja, vorige week, onterecht wil ik niet zeggen, verloren. Allebei, we maakten gewoon in het begin de kans niet af. Ja, dan ga je tegen de feiten aanlopen en dan counteren we 4 keer. Dan verlies je bijvoorbeeld weer met 4-2. Ja, en deze mochten we niet verliezen. Wij staan in laatste, we stonden laatste. Ja, dan moet je echt de schouders eronder. De trainer heeft echt nadrukkelijk elke minuut in de kleedkamer lopen schreeuwen van vandaag is het, anders is het game over. Ja. Nou ja, we hebben het laten zien dat we het kunnen. Jullie zijn echt irritant. En nou handhaving, ja, daar gaan jullie denk ik voor. Want veel meer zal er dit seizoen niet inzetten, denk ik. Ja, handhaving. Ja, we kunnen wel stoer gaan praten voor pakken derde periode. Maar daar kijken we echt niet naar. We moeten het van wedstrijd tot wedstrijd bekijken. En nu gewoon steeds de 3 punten pakken en ervoor gaan.